ook dit jaar brengt de trekkerjachttocht weer volop jacht in onze regio. Joet 29 december vindt weer de eerlijkse tocht plaats. En dit bijzondere evenement, dat inmiddels uitgegroeid is tot een traditie, wordt dit hier waarschijnlijk ook weer een sfeervol spektakel. Hier in de studio is ons coach Hans Ludema. Welkom Hans. Ja, dank je. Ja, de trekkerjachttocht die wie zomaar uitverkocht, kwam ik voorbij. Dit ging vrij hutle ook al hier. Ja, meestal ben ik saai enthousiast dat eigenlijk die kaartverkeer, nou die hebben we online. Binnen 20 minuten winnen eigenlijk alle 150 kaarten voor zijn. Dat ging heel rap, ja. Ja. En binnen het alleen nog trekkers of binnen het ook vrachtwijn of shovels? Er zit wat quads tussen, er zit wat vrachtauto's tussen. Het voorwaarde is wel dat ze al leert binnen aan de landbouw. Ja, dus ze moet iets met de landbouw hebben. Om mij te rijden. We kiezen natuurlijk nooit zien hebben, maar het is een trekkerjachttocht, dus we willen eigenlijk dat 80-90% trekkers binnen. En daarna is het dan wel voldaan op de landbouw. En ik hoop dat iedereen zich daar een beetje aan houdt. Ja, en nou ja, ze zijn altijd heel mooi verjachten, want ja, daar onder jaren hebben we dat ook schenken. Ga je hem daar ook een soort prijs voor die deelnemers van, nou, welke is nou het mooist verjachten? Nou, we gaan Jelien zeggen inderdaad van, en dat hebben we zelf natuurlijk ook ondervonden van, 4 meter verjachtjes er wel bij we mei. Maar ja, iedereen die wordt steeds mooier en steeds groter en steeds gekker. Dus we eigenlijk wel zijn van, ja, we zeggen nog steeds wat trekkers en auto's rijden die het net mooi verjachten winnen. Dus we zijn van, we er nou een mooie wedstrijd aan plakken van, de 3 mooiste voertuigen kunnen een mooie prijs winnen. Die prijzen hebben we mij mogelijk maken terwijl we bedrijven voor huishandels of mechanisatiebedrijven die ook weer wat met de landbouw had. Je weet de omgeving wij, zodat hier ook weer wat stiepje om alles een mooie lift te gaan. Ja, dat jet we goed. En ja, dan denk ik dat iedereen ook steeds creatiever en uitbundiger worden zal. Het begint juist om 11:06. Klopt. En dat is in de Geest, geloof ik. Ja, we starten bij de WMR op het terrein van in de Weensme Geest. Daar verzamelen je alle trekkers aan alle voertuigen. En er zijn hele grote sponsors en bedrijven in de omgeving die zeggen van wij willen echt wat bijdragen. Dus je hebt in de vorm van een soort presentie en hebben een goodiebag samengesteld die elk voertuig mij kwijt. En die tocht die is dus in Rinsemegeest begint er. Nou ja, dan gaat het richting Raad, Leeuwik en Dokkum, dan Waard. Klopt, we gaan naar Bedaard, naar Raad, Brabant, Dokkum. Dan gaan we naar Damwaard. En Damwaard is eigenlijk altijd wel een plakje met een hele grote mensen staan. Dan gaan we naar Waardeswaard, Driesem, Westergeest, de Triem en dan eindigen we in Kalmersweg. En bij het eind van deze tocht is er dan ook nog een soort gezellige nijzit of hoe gaat het? Of gaat iedereen dan weer zijn eigen gang? Nou, het is altijd een stil einde hebben we wel eens gewoon. Ja, dan gaat iedereen, dat is klaar en iedereen gaat zijn eigen gang weer. Maar dat vinden we eigenlijk schande, want je bent enthousiast. Je haalt die mensen zien al die tours en misschien wat 10 tours die langs de kant staan. Dus we hadden nooit dit hier weer verzorgen dat wij een snackwijn daar hadden staan en iedereen die kan even een snackje krijgen. En dan kunnen we nog maar zingen al even gezellig uitpraten. En bij de naast wordt ook nog de prijzen uitreikt voor de mooiste voertuigen. En ja, daar bent een van de organisatoren dus. Wat vind je zo mooi aan deze jachttocht? Wat jouwt die energie om dit te organiseren? Nou, de tocht is natuurlijk opzet om mooi jacht te brengen bij de oudere mensen in de verzorgingstehuizen. Het is zo mooi als er bij de verzorgingstehuizen deel is, dat die mensen achter de gediensten te zwaaien en dat ze naar boeten komen, maar ook verloren mensen. En als het dan juist dat die gewoon die 10.000 mensen bij de kant deel staan, die jongens en die zwaaien, ja, dat maakt die zelf ook enthousiast. En dat jacht bij de ouderen brengen, dit hier leidt aan de focus net alleen op verzorgingstehuizen, maar ook op de mensen die het nog thuis wonen. Dus we proberen dit hier zo vol mogelijk dwarpjes mee te nemen die we in Verliezen en net meenemen of net West hebben. Om ook daar eens een keer bij de mensen wat jacht te brengen. Hartstikke mooi. En dat belooft een hele mooie tocht te worden. Dus zeiden ze het al, in Den Bosch is het altijd druk. Hoe laat ben je hem daar ongeveer? Of kist dat net zeggen? Het is altijd heel lastig zeggen van, want we proberen jou wat te starten. Maar ja, dat kan natuurlijk ook een kwartier later wijzen. Dat hing een beetje van het inreden in. Daarna hing het vanuit een hele grote mensen aan onze kant van de dikst. En dan gooi je direct net maar 40 km per uur bij de rijden. Dus ja, dan wordt het soms wat langzamer, soms wat harder. Wat we wel hebben op onze Facebookpagina komt zodra we starten een live locatie online. En als het slaagt, het is even een proef, maar we hopen dat het slaagt. Dan kan iedereen live volgen waar de eerste trekker rijdt.
Er komt sowieso ook een live blog. Waar in staat, maar onze doorkomsttieren werd bij de dwappen op het tijdstip dat we de dwappen benreden, zodat mensen zelf bus op Facebook zien kennen. Werd we ongeveer reden. Nou, dat klinkt heel goed en doordacht. En ik denk dat dat ook een hele strategische set is. Ik wil je bedanken voor die talieachting hier in deze uitsturing van de Weekend Nieuws Show. En een heel soort succes, Joen. En ik natuurlijk een hele mooie tocht. Dat is zeker lukken. Dank u wel, Hans. Graag.